betekenen wij de strijd om het vrije Frieske wut. Onder leiding van sterke man Wout Zielstra begon Joert de laatste dag van het zogehemde Keppelfeest. De horende weken ben tal van activiteiten in de provincie houden. Reden voor dit alles? 60 juli wie de dag dat de strijd om het Friesk in het officiële verkeer zijn hichtepunt kregen. De organisatie denkt dat alle activiteiten een goede promotie west hebben voor de Frieske taal en skiertnis. Wij houden een lietse test. Weet je waarom dat deze optocht er is? Sinterklaas? Net volgens mij net. Nee, ik weet het niet. Voor die spreekwoorden toch? Het is vanwege kneppelvreet. Zou hij dat wat? Nee, helemaal niks. Echt niet. Als slagsmidee. Nou, dat gaat hierom. Nou, dat is van vroeger 60 jaar geleden. Ja, maar verder van de rest heb ik me er net zo vol in joend, hè. Mag ik hem wat vragen? Ja. Nou hoor je hem dadelijk zijn optocht, maar waar is dat voor? Knuffelvreet? En wat is kneppelvreet? Geen idee. Geen idee. Weet je hem waar dit voor is? Ja, voor een optocht. Ja, voor Keppelfried. Ja. En weet je al wat dat inhoudt, kneppelvreet? Ja, dat was op een vrijdag. Dat was een rechter of zo, of een advocaat, die wou in het Fries praten en dat mocht niet. En toen kwamen allemaal mensen in opstand. En toen ging de politie met knuppels op hen heen. En daarvoor kneppelvreed. Nou, we kennen vanzelf dan net heel dat hoe Joert, maar als we de hele 60 dagen zochten, dan denk ik dat dat 10 slagen is. Wij hebben een hele grote mensen hebben nijtinkelitten over de taal. Het gaat dus echt om de taal. Mensen zijn wies met je taal en zorg je dat die in stand blijven. In Boals het wie een Joert verskate optredens en lezings. Joen is er een discussie in de Broedertjerken en daar wordt ook afsluiten met muziek.